Hi guys, let's do this toilet paper ding, you know? Wat is die? Gaan dus klei? Nee, Nummer 7. Gebreide lap. Gaan vol met kak opdroom. Maar it's not too bad. Of wat na nummer 4 toe. Wat is die? Cementgoed. Ik weet niet wat het is. Maar uit. Wat is die kalender? Jo, jullie mijn ogen zoeken me oranje nee. Nou, wat? Die zo wat zo goed. Nee, nee, ik hoor goed. Nummer 5. Wat? Een skil? Nee, zo tape goed. Ik ken niet wel niet. Samen met nummer 6. Gial, yes, Gial. Een poepel af met Gial. Nummer 3. TikTok, nee, Nagani. Nummer 10. Spin ook op mijn gat, COVID. Ziekelijk, zijn dirty. Glitters, mijn naad vol glitters. Ik poep zo net wat. Nee, nummer 9. Maar jullie mijn naad gaan niet wel leven. Een rasper. Nee, nummer 2. Ik kan me zo naar nee, joh, nummer 2. Gasper. Oh, thank you Lord, ordentelijke kakpapier, number 1.